In deze film kleur ik automatisch een zwart-wit foto in. Sinds versie 22 van Photoshop is er de mogelijkheid om onder andere automatisch foto's in te kleuren. En dit is een zwart-wit foto. Je ziet hierboven dat het grijswaarden zijn en daar kan Photoshop dus automatisch kleur aan toevoegen. Om te beginnen is het belangrijk dat je foto wel een RGB-foto is. Nu is het een foto puur uit grijswaarden en hierboven bij afbeelding, modus kun je daar kiezen voor RGB-kleur. En je ziet dat je foto dan ook omspringt naar RGB. En dat betekent dat er drie kanalen in zitten die rood, groen en blauw kunnen bevatten. Want als je een foto hebt met alleen maar grijswaarde, dus als hier het woordje grijs staat, dan kun je er geen kleur bij douwen. Er is namelijk geen kleur mogelijk in zo'n foto. Maar ook een kleurenfoto kan zwart-wit zijn. In dit geval is zowel het rode, het groene als het blauwe kanaal voorzien van nul verzadiging. En dan heb je dus een zwart-wit foto. Om hem automatisch in te kleuren ga je hierboven naar filter en dan heb je daar de neural filters. Er opent zich een extra venster en dan heb je hier een klein bekertje staan. Het heeft een technische naam. Daar kun je op klikken en dan staat daar vullen met kleur. Het filter is momenteel nog in een beta fase. Het is nog niet helemaal vrijgegeven, maar je kunt er in ieder geval wel mee spelen. En als je het dus aanvinkt, dan zie je al meteen dat er resultaat komt. Aan de rechterkant heb je de instellingen van het filter. En de eerste dingen die opvallen, dat zijn de vier sliders hier onderin. En daarmee kun je eigenlijk een bepaalde kleurtoon verschuiven. Je kunt zeggen, er moet meer cyaan in of meer rood. Nou, stel dat ik bijvoorbeeld een klein beetje meer rood erin zet. Dan zie je dat ook terug in de foto. En dit is dan te veel rood. Dus je kunt daar een beetje mee schipperen. Dat is op zich vrij eenvoudig. Je hebt ook nog de mogelijkheid om dingen zelf in te kleuren vanuit het filter. Je kunt een brandpunt toevoegen met een bepaalde kleur. Je kunt bijvoorbeeld hier op het kleurvlak kiezen. Dan krijg je de kleurenpicker. En stel dat ik zeg, nou, ik wil een geel tint. En ik wil de mouw hier geel maken. Dan kan ik hierboven in de kleine afbeelding bijvoorbeeld klikken. Gaat hij een geel punt neerzetten en hij vult dat dan geel in. Helaas is het nog niet mogelijk om een soort van bereik te kiezen, want je ziet dat hij het niet helemaal perfect doet. Hij ziet dat het ook effect heeft op de bovenarm, maar bijvoorbeeld niet hier aan de binnenkant van de mouw. Eventueel kun je dat punt ook nog gewoon oppakken en verplaatsen. En dat heeft in dit geval weinig effect. Als ik het lager zet, bijvoorbeeld waar het wat donkerder in het wit is, dan zie je dat het ook hier effect op de onderkant van de trui gaat krijgen. En ben je het hier niet mee eens, dan kun je het gewoon verwijderen. Dat is op zich eigenlijk gewoon alles wat dit filter inhoudt. Als je denkt van dit is wel wat, dan kun je zeggen van pas het maar toe. En je kunt het toepassen op bijvoorbeeld een nieuwe laag, de huidige laag of via een slim filter helemaal onderaan. Misschien valt het net buiten beeld. Ik druk gewoon op slim filter en ik druk op oké. En het wordt als een slim filter erbij toegepast. Eventueel maak ik nog een aanpassingslaag kleurtoon verzadiging en haal ik de verzadiging een klein beetje op. Om de foto net iets levendiger te maken. En zo eenvoudig is het eigenlijk. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer en doei doei!